trouwdag, dat is lang geleden. Toch mag je zo'n dag nooit vergeten. Maar de drukte van het leven, dat brengt het hart mee. Dat moet je elkaar maar vergeten. Maar dit is de dag en wij vieren het feest. Want het samen zijn zo'n vele jaren. En hier zijn je rozen, het zijn er echt veel. Ik heb lang kunnen sparen. Rode rozen, door mij gekozen. Voor de schat, waar ik zoveel van hou. Rode rozen, door mij gekozen. Voor jouw liefde en je trouw. Heel je leven aan mij gegeven. En aan heel de kinderschaar. Daarom krijg je rode rozen. Een rode roos voor elk jaar. De roos. Ja, als ik deze muziek hoor, heb ik gewoon zin om uit te gaan, in de stad te gaan. En heerlijk te gaan dansen in een of ander obscuur café of zo. Echt zin in. Ja, nou ja, dat zit er allemaal niet in vandaag, helaas. En helemaal plat zat al een paar dagen. Dat, ja, als we een kleine pre-pensioentje gestort krijgen, de 23e. Duurt maar 1, 2, hooguit 3 dagen, dan is het alweer op. Ja, deze muziek. Ik woonde iets van, ja, inmiddels denk ik toch al 36 jaar geleden in Arnhem, op de boulevard Heuveling. Nee, in de Emma-straat, een zijstraat van de boulevard Heuveling. En beneden mij woonde een zigeunerfamilie. En zondagochtend draaiden ze aan deze muziek. Ja, dat hadden ze vrij hard staan. Dus ik zat op de boven, dus de verdieping, het waren maisonette woningen. Dus zij zaten onder en ik met mijn toenmalige vriendin Mieke woonde boven. Ja, ik kon dat natuurlijk horen. Maar ik vond het altijd heel leuk, omdat ik het gewoon hele leuke muziek vind. Het is zondag, dus ja, ik wil eigenlijk beginnen met de spreuk. De spreuk VREDESDANS. En daarna wilde ik dieper ingaan op meditatie. Ik dacht eigenlijk, ik ga daar toch wat meer over zeggen. Maar bij het voorbereiden, ja, er wordt heel erg uitgebreid ingegaan op meditatie, de gevaren, wat je kan verwachten, wat er gebeurt. In het geschreven werk van Steiner, de wetenschap van de geheimen der ziel. En toen was ik me zo aan het voorbereiden. Ik dacht, nee, je kunt veel beter, kun je toch een aantal pagina's, zeg maar, bladzijden voorlezen. Want dan staat het toch net wat duidelijker en preciezer erin. Dan als jij dat zo globaal, zeg maar, gaat zeggen. Dus dat wilde ik gaan doen. En dan zit het er, voor zover ik kan zien, weer op voor deze zondag. We doen het allemaal rustig aan, niet te overhaast. Er is nergens voor nodig, volgens mij ook nergens goed voor. Je kunt altijd zelf natuurlijk een werk kopen. Er zijn vaak gebonden uitgaven. Die zijn wat duurder en er zijn ook pocket uitgaven. Ik zelf koop eigenlijk al mijn werken van Steiner bij de ZIEL in Zuid. Omdat men dat daar op voorraad heeft, over het algemeen in pocket uitgaven. Ook omdat er tweedehands werken van Steiner te krijgen zijn. Op dit moment liggen er niet zoveel meer. Ik heb alles weggekocht. Ik heb heel veel werken weggekocht. Echt waar. Want ze hadden er wel nou over de 100, over 120. Ik heb er zeker 80 van gekocht.
Maar door de maanden heen, hè, het is wel een proces van maand of 8. Goed, vredesdans. Wensen van de ziel ontkiemen, daden van het willen groeien, vruchten van het leven rijpen. Ik voel mijn lot vindt mij. Ik voel mijn ster vindt mij. Ik voel mijn doelen vinden mij. En dan staat er, mijn ziel en de wereld zijn slechts één. Nou, ik denk dat dat toch eigenlijk moet zijn, mijn ziel en de wereld zijn één. Ik kan me niet voorstellen dat dat goed is wat hier staat. Mijn ziel en de wereld zijn slechts één. Nee, dat kan ik me absoluut niet voorstellen. Dus ik zeg voortaan bij het reciteren van deze spreuk, mijn ziel en de wereld zijn één. Het leven, het wordt lichter voor mij. Het leven, het wordt zwaarder voor mij. Het leven, het wordt rijker in mij. Ik zoek in mijn binnenste het werken der scheppende krachten. Het leven der scheppende macht. Ja, heel mooi. Het leven, het wordt lichter om mij. Het leven, het wordt zwaarder voor mij. Het leven wordt rijker in mij. Dat gaat er allemaal gebeuren als u een innerlijke scholingsweg, een innerlijke ontwikkelingsweg volgt naar antroposofische maatstaven. Ja, het wordt lichter. Je gaat dingen anders zien. Je gaat dingen positiever zien. Maar het wordt ook zwaarder, omdat je meer gaat zien. En het wordt daardoor ook weer rijker, omdat je meer ervaringen opdoet. Dus heel mooi in deze 3 zinnen, zeg maar, verwoord. Goed. Dat was de vredesdans. Ik vind het zelf nog steeds, en ik blijf het ook zo vinden, hele mooie spreuk waarop je kan mediteren. Het hoeft niet. Je kunt hem ook gewoon beluisteren of nazeggen. Of opzeggen. Dus dan gaan we nu, ik zit hier op bladzijde 224. Dus we vallen behoorlijk achter in het werk. Dat geeft niet, want inmiddels heeft u al zoveel kennis vergaren. En bent u ook zo vertrouwd met de spreuken geraakt. Dat deze stof, denk ik, heel toepasselijk is en dat u het ook zult begrijpen. En natuurlijk, ik heb het al meerdere malen gezegd, dat u er ook wat aan zult hebben, want daar gaat het om. Dus we zitten op bladzijde 224, eerste alinea bovenaan. En we hadden daarvoor, dat moet ik wel dan even nog herhalen, hadden we die meditatie van het kruis gehad. Die beschrijving van die meditatie van het kruis, met de bloeiende roze knop aan de ene kant en het rode bloed aan de andere kant. Dus 2 balken, een kruis. Dat hou je in gedachten. Zo'n meditatie is absoluut voor gevorderden. Moet u niet doen. Ik zelf doe hem ook nog niet, want ik voel me er nog steeds niet aan toe. Maar het is even ter illustratie, dat we er even in zitten en weten waar het over gaat. En ook weten waarop Steiner het betrekt. Dus we stellen ons voor dat het kruis, die 2 balken, dat houden we in gedachten. Continu. Dan stellen we ons voor een bloeiende roze tak met een rode roze knop. En we stellen ons voor dat daarheen de levenssappen stromen en de wetmatigheid zijn werkt. Dus de kosmische wetmatigheid werkt in die plant, in die stengel van die rode roos met knop. Dat is een puur iets, dat is heel zuiver. Dus we hebben
stellen ons iets voor wat heel zuiver is. En dan komt de grote tegenstelling. Dan stellen we ons voor ons eigen rode bloed. En dan stellen we ons voor hoe dat vol hartstochten, begeertes en verlangens zit. En dat gaan we ons ook weer heel levendig voorstellen. En dan, ja, dan is dat niet zuiver. Want hartstochten, begeerten, verlangens, rood bloed. Rode bloed is nog niet rein. Dat is nog niet zuiver, dat is puur onzuiver. Dus we hebben steeds dat kruis in gedachten. Dat houden we steeds maar in gedachten op de achtergrond. We hebben de stengel, met de rozeknop, de rode rozeknop. En we hebben het rode bloed en we hebben de tegenstelling, reine, pure zuiverheid. En ja, volkomen onvolkomenheid van het bloed. Volkomen onzuiverheid. Dan stellen we ons voor dat op het punt waarin het kruis naar zich haakt, dus het als het ware middelpunt van het kruis, waar de balken elkaar zich kruisen, dat die zuiverheid en die onzuiverheid elkaar kruisen, elkaar tegenkomen en met elkaar versmelten, verweven. En in dat verweven raken, zeg maar, tijdens de meditatie gaat een zuiveringsproces van het bloed in het werk. Dit kan allerlei, dit heeft ook allerlei gevolgen. Maar als je hier dus begint, omdat het de meditatie voor gevorderde is, als je hier aan begint en je bent er nog niet aan toe, want kijk, daarom doe ik het ook niet, omdat het puur, mijn bloed is puur met hartstocht, begeerte en verlangen. Ik wil absoluut die confrontatie nog niet aan. Ik ben daar gewoon nog niet aan toe. En daar ben ik ook heel eerlijk in. Het is natuurlijk altijd belangrijk als je innerlijk op weg gaat, dat je wel jezelf eerlijk onder ogen ziet. En ook durft te zien. Dat daar dus ook moed voor nodig is. Goed, tot zover dit gezegd hebbende over de meditatie, waarbij je dus zinnenbeeldig dit allemaal voorstelt in imaginatieve vorm, dus in beeldvorm. Dan gaan we nu over op wat Steiner daar verder over te zeggen heeft over de meditatie. Weer even een slok, ja, want zonder een slok kunnen we niet doorgaan. Die motor moet blijven draaien. Normaal is het natuurlijk op de motor. Maar in mijn geval is dat net wel even iets anders. Mijn motor draait op 4. Nicotine en morfine. Oh ja, dat was ik vergeten. Ik wil eigenlijk nog even 2 morfine tabletjes innemen om de dag verder door te kunnen komen. Totaal 15 milligram, dan zit ik een beetje aan mijn voorgeschreven dosis. De voorgaande dagen heb ik dubbel of 3 dubbel genomen, dus ik ga eind van de maand chronisch tekort komen. Ik word gewoon een week in bed liggen of zo. Maar goed, dat zien we dan wel. Ja. Ja, sorry, ik moet het toch heel even plassen. Het zijn van die basale, basic dingen, die horen nou eenmaal bij een fysiek. Hè. Dat gaat dagelijks door. De mens moet eten, drinken, passen, poepen. Tja, soms wel vervelend hoor. Maar dat duurt maar heel even. Dus hou even de kruis in gedachten. Met die stengel, met die rode rozeknop. En hou even dat bloed in gedachten, die tegenstelling. En laat het even op u inwerken. Dan heb je een goede basis
stukje ja, voor te lezen en dat ook beter te begrijpen. Ja, als u ziet, het duurt maar even. Ja, maar u wil natuurlijk weer op bed liggen en dan gaat u lastig doen. Maar ja, goed, het begint natuurlijk allemaal bij de ademhaling. Ook alweer zo'n machtig, interessant proces. Gaan we het hier niet over hebben. Ik was wel vanochtend op internet, in een of ander dagblad waar ik inviel, was een baby geboren zonder romp, hoofd en ledematen. Nou ja, het bestaat helemaal niet, want een baby zonder romp, hoofd en ledematen, ja, dan is er gewoon geen baby. Dus of het nou een 1 april grap was of zo, maar ja, het is nu 27 oktober. Dus ik begrijp er helemaal niks van, maar het klopt gewoon. Oké. Ja, die moet ik natuurlijk even uitmaken, hè, want dat past helemaal niet. Sigaret en dan zulke mooie literatuur voorlezen. Nee, dat kan niet. Dus dat doen we maar niet. Toch even weer 2 haaltjes binnengehaald. Zo ben ik dan ook weer even de gelegenheid waarnemen. Die zinnenbeelden, welke op de hierboven beschreven wijze worden opgebouwd, dat hele zinbeeld van het kruis en die stengel en het bloed, het wordt natuurlijk opgebouwd. Ze zijn door hun natuur nog niet op iets werkelijks in de geestelijke wereld betrokken. Dus let goed op wat hij zegt. Hè. Hij zegt, ze zijn door hun natuur nog niet op iets werkelijks in de geestelijke wereld betrokken. Zij dienen om de menselijke ziel los te scheuren van de zintuigelijke waarneming en van het instrument waaraan het verstand vooralsnog is gebonden, de hersenen. Dit losscheuren kan niet eerder geschieden dan op het tijdstip waarop de mens voelt, nu stel ik me iets voor, door middel van krachten, waarbij mij mijn zintuigen en mijn hersenen niet als instrument dienen. Dus je begint al aan een soort bovenzinnelijke waarneming, die niet via het fysieke lichaam verloopt. Niet via de hersenen. Niet via de zintuigen. Het eerste wat de mens op deze weg gewaar wordt, is zulk een vrijwording van de fysieke organen. Hij kan dan tot zichzelf zeggen, mijn bewustzijn wordt niet uitgewist. Als ik de zintuigelijke waarneming en het gewone verstandelijk denken buiten beschouwing laat. Ik kan me daar bovenuit verheffen en beleef mijzelf dan als een wezen
naast datgene wat ik daarvoor was. Dus je gaat jezelf eigenlijk als twee wezens beleven. Een tweede wezen en het wezen wat je bent en wat je was. Dit is het eerste zuiver geestelijke leven. De aanschouwing van een psychisch geestelijk ik-wezen. Dus de aanschouwing van een psychisch geestelijk ik-wezen. Dit heeft zich als een nieuw zelf verheven uit dat zelf dat uitsluitend gebonden is aan de fysieke zintuigen en het fysieke verstand. Dus laten we dat nog even een keer herhalen. Dit heeft zichzelf als een nieuw zelf verheven uit dat zelf dat uitsluitend gebonden is aan de fysieke zintuigen en het fysieke verstand. Indien men zich zonder de meditatieve verdieping zou hebben losgemaakt van de wereld der zintuigen en van het verstand, dan zou men in het niets van de bewusteloosheid zijn gezonken. Men heeft het zielig geesteswezen vanzelfsprekend ook voor de meditatieve verdieping reeds in zich gehad. Het had echter nog geen instrumenten voor het beschouwen van de geestelijke wereld. Het was ongeveer als een fysiek lichaam dat geen ogen heeft om te zien en geen oren om te horen. De kracht die voor de meditatieve verdieping is aangewend, heeft pas de psychisch-geestelijke organen van het voordien ongeorganiseerde zielig-geesteswezen uit tot vorming en werkelijkheid gebracht. Wat men al dus in zichzelf heeft geschapen, dat is door die opbouw, door die opbouw van dat zinnenbeeld, neemt men ook het eerste waar. De eerste beleving is daarom in zekere zin zelfwaarneming. Ik heb al eerder gezegd, antroposofische scholingsweg is een weg naar zelfkennis. En het begint natuurlijk bij zelfwaarneming. Het behoort tot het wezen van de geestesscholing dat de ziel door de aan het eigen wezen geoefende zelfopvoeding, want je gaat jezelf opvoeden. Normaal worden we opgevoed eerst door de ouders, dan op school en dan door de maatschappij, door de buitenwereld, op je werk en de omgeving. Maar als je gaat mediteren, dan neem je je zelfopvoeding zelf in de hand. Dan gaat je jezelf opvoeden. En op een gegeven moment gaat die opvoeding overgenomen worden door hogere geestelijke wezens. Dan word je geleerd en beleerd door de geestelijke wezens zelf. Zo werkt dat. Als je aan een innerlijke scholing begint, volhardt en voldoende geduld hebt, want dat is heel erg belangrijk, volharding en geduld, dan gaat dat op een gegeven moment gebeuren. Dan word je echt geleerd en beleerd opgevoed door hogere geestelijke wezens, bovenzinnelijke wezens. En dat weet je dan ook, daar ben je ook heel bewust van. Dus hij zegt, de eerste beleving is daarom in zekere zin zelfwaarneming. Het behoort tot het wezen van de geestesscholing dat de ziel door de aan het eigen wezen geoefende zelfopvoeding er op dit punt van haar ontwikkeling een volledig bewustzijn van heeft dat zij allereerst zichzelf waarneemt in de werelden van beelden, imaginaties
die als gevolg van de beschreven oefeningen optreden. Ik wil het hierbij laten. Ik was eigenlijk van plan om nog 2 of 3 pagina's meer voor te dragen, voor te lezen. Maar hier staat al zoveel in deze ene, nou nog niet eens hele bladzijde. Laat het eerst maar eens even bezinken en tot ons binnenkomen. Dan kunnen we misschien wellicht later op de dag of morgen of overmorgen kunnen we weer een stukje verder. Nou ja, als we dan ingegaan zijn op die meditatie, dan laten we dit ook weer even voor wat het is. En dan gaan we weer kijken wat we verder kunnen doen. Natuurlijk aanknopend liefst aan het voorafgaande, waar we het al over gehad hebben. Want dan, ja, dat geeft een verdieping. Dan kunnen we ons verdiepen in de stof. Goed, ja, het wordt zo saai hè, om elke keer te zeggen fijne dag of fijne zondag of gezegende dag. Dus ja, wat moet ik nu weer zeggen? Nou, laat ik maar niks zeggen. Dat is ook wel een keer goed om. Misschien is het wel beter om altijd niks te zeggen. Kun je ook niet zo makkelijk ruzie krijgen of zo. Of iemand tegen het hoofd stoten als je gewoon niks. Ja, dat kan ook weer. Soms kun je ook tegen iemand voor het hoofd stoten en kwaad maken als je niks zegt. Maar ja, laat ik nu maar even mijn mond houden.